Jullie heeft nu maanden naar uitgekeken en vandaag is het zoiets. De eerste dag van het proevenement. Dat wil dus ook zeggen de eerste aflevering van het Proevenementjournaal. En het proevenement begint traditiegetrouw dit jaar met Proevenement. John, jullie organiseren nu al de nodige jaren, coördineren jullie Proevenement. Dat lijkt me toch een helskarwei om dat te plannen en te organiseren. Hoe gaat het een beetje in zijn werk? Ja, een flinke voorbereiding. Elk jaar ongeveer met 70, 75 toppers, zoals wij ze noemen. Dus we hebben het verdeeld in verschillende regio's. Hè. Dus we hebben ook eventmanagers rondlopen die het goed coördineren. Maar hartstikke leuk om te doen. Wat is het belangrijkste van een goede ober? Wat zijn de belangrijkste kenmerken? Dat ze sowieso gastvrij zijn. En dat ze die eeuwige glimlach op hun gezicht hebben. En ja, dat is toch wel heel erg belangrijk. Als ik zie je zo zie rondlopen en krijg ik een goed gevoel van. Dus ik denk de gasten ook. Ja, en er is natuurlijk zoveel keuze op het proevenement. We gaan jullie elke dag een tip geven. De eerste aflevering beginnen we met een amuse, want je moet ergens beginnen. En ik zie daar wat lekkere oestertjes. Goeiedag dames, goeiedag. We hadden zin in een amuse en een oester leek ons wel geslaagd. Wat kunt u mij serveren? We hebben heerlijke baudy-oesters uit Charente-Maritime. En het is een lekkere zoete oester, niet te zout. Heerlijk als een amuse, zeker met dit weer en met een bubbeltje erbij of een biertje of wat u ook maar wilt. Dus wilt u er eentje? Ja? Dank u wel. Nou, die gaan we proeven. Top. Het goede doel 2018, Keep the Heartbeat Going. Wat houdt het precies in? Het is een activiteit van Rotary Maastricht Oost en Taskforce QRS. En dat is om reanimatieonderwijs op school te realiseren. En u kan letterlijk beamen hoe belangrijk dit is. Ja, dat klopt. Ik heb dat letterlijk aan den lijve ondervonden. Ik ben 4 jaar geleden gereanimeerd. Ik was met de racefiets in het Zuid-Limburgse landschap aan het fietsen. Ik ben daar ten val gekomen met een acute hartstilstand. En ik ben dus door vrijwilligers die konden reanimeren en die over een AED konden beschikken, en die hebben mijn leven gered. Ik heb hier een nieuwe trotse voorzitter voor me staan, neem ik aan. Ja, dat kun je wel zeggen. Ik ben bijzonder trots. Het weer zit mee, het bier vloeit rijkelijk. Ja, wat wil je nou nog meer? Maar voor dit jaar ook al enkele kleine aanpassingen? Ja, we hebben verleden jaar al een behoorlijk aantal aanpassingen doorgevoerd. Hè. Allemaal in het kader van een stuk professionalisering. De Preuvenenkaart, ja, dat was echt een grote noviteit. Dit jaar werkt dat denk ik misschien nog beter. We hebben minder rijen hopen we dadelijk bij de kassa's. En dat komt allemaal doordat we self-service kassa's hebben ingezet. We hebben het aantal kassa's opgeschroefd. Dus dat moet sowieso leiden tot nog sneller je kaart kunnen opladen. Checken via de Preuvenen app. En dat is eigenlijk denk ik wel de grootste noviteit die we dit jaar hebben doorgevoerd. Saveurs meets avontuur. Een nieuwe standhouder en ook meteen een combinatie. Wie zit dat? Saveurs meets avontuur. Verus avontuur doen we in het proevenement. Het ganse eerste verdieping, zoals de mannen in de ploeg te noemen. We hebben dat gans verzorgd in let en we hebben de kans gegrepen om hij op het proevenement de sfeer te laten proeven. En dat hebben we samen met saveurs laten doen. Saveurs dat dan het eten en drinken allemaal verzorgen. Weer doen hij in de hoek een beetje de sfeer laten proeven. Een beetje Frans pleintje laten maken. En ja, lamkes, sfeer, eten des ook met de ogen, eten des met de neus, eten des met de mond. Dus sfeer is ook een bepaalde vorm van proeven. Wat zijn de gerechten wat de gasten mogen verwachten, Buug? Nou, we staan nog met onze ballenwagen. Die is ingebouwd in de stand, onze foodtruck. Dus ja, uiteraard allemaal gerechten met onze welbekende gehaktbrood en allemaal ballengerechten. Van een tapaschotel tot kleine belkes en pasta met belkes. Dan hebben we nog een vegetarische truffelpasta. En we hebben nog een zalmootje. Ja, hier gaat het feest de komende oren nog wel even door. Bedankt voor het horen naar de eerste aflevering en tot aflevering nummer 2.